Harkemasse Boys is kampioen geworden van de Haatklasse C. Door een 6-1 overwinning op Flevo Boys. Maar de spanning ziet lang op het duel. Hoewel het al in de 6e minuut raak weer voor Heine Ulrichs. Prima treffer van de vervanger van Robert Stelpstra. Dit correct opereert is aan de knibbel en dus aan de kant zie je te zien. Maar het is Flevo Boys wat de spanning heel dan weer ombrengt. Want uit de hoekskop wordt het de goal van Jarno van der Wal. En is het Ian gelijk. En dus dreigt weer een debakel voor de boys. En het wordt een heel skoft voordat de druk eraan komt. Want we spelen al in de 63e minuut. Robin Huisman de Jong. Maar een fantastisch doelpunt zet hij de boys weer op voorsprong. 1-2. En vooral voor de druk weer dit een hele wichtige treffer. Want daarna die blikken dat de boys wel degelijk voetballen kennen. Ja, fantastische goal. Mooi moment in de wedstrijd denk ik. En daarna was het na de 3-1 van Heine. Ja, toen was het over. Want toen koert hij niet een keer wel. Daar is weer Heine Ulrichs. Nou met de kopbal. Voor de 3-1. En toen wie het eindwol in de knip. Flevo Boys breekt. Ja, die hebben wel orenbelangen. Die moeten over een week de bekerfinale nog spelen in Staphorst. En daar is Joram Smits. Hij miste een heel soort kansen in de eerste helft. Maar tekent nou voor Fjouwer Ian. En het gaat terug met de boys. Want het is op een ei Heine Ulrichs die het hier scoort. Ian 5. En het feestje van de boys wordt nog mooier. De titel waar ze zo lang op wachten moesten is dan eindelijk binnen. 6-1 wordt het uiteindelijk. De titel dus voor Harkemasse Boys. Na een hele drege eindfase van de competitie. We wisten dat we deze hoe dan ook gingen winnen. Ik weet niet eens de andere uitslag, ook totaal niet naar gekeken. Zelf winnen was kampioen en dat is gelukt. De schaal gaat mij naar Harkema en is de kroon op het werk voor Jan Flap. Het is mooi geweest. Dit is een fantastisch einde van de Harkemasse Boys periode waar ik 2 jaar lang mijn ziel en zaligheid in heb gestopt. En verleden jaar op de laatste speeldag meegedaan van kampioenschap. Beker gepakt en dit jaar kampioen. Dus ik denk 2 heel aardige jaren geweest.